Honderden bezoekers joert op de iependag van rederij Wagenborg in Lauwerzeer. Het was de eerste keer dat de rederij, maar veerboot naar het Amelon en Schiermonnikoog, de dwarren iepenen voor het publiek. Normaal moet je al in kennen, wil je meer zien. En dat, dan moet je recht zien omrennen. Maar nu kun je gewoon overal zien. Dus ik vind wel geweldig dat het dien wordt. Ja, dat is heel interessant. Als je hier nog nooit geweest bent en de machinekamer en nou ja, alles hierboven. Normaal gesproken kom je niet. En dan is dat wel heel interessant om het te zien. Het publiek wie enthousiast en dat wie ik wel te verwacht zien. De rederij kreeg heel iets meer vragen van mensen die een keer achter de schermen zijn wonen. Het belangrijkste doel is om mensen kennis te laten maken met wat we doen. Omdat we eigenlijk voorzien in een middel. Een middel om het doel te bereiken. Het doel is Ameland of Schiermonnikoog. Maar wij willen ook meerwaarde creëren als middel. En dat is zo'n open dag is een mooie manier om dat te doen. Nou, de machinekamer, ja, dat vond ik zelf wel heel interessant. Nee, want dat is wat je graag zien wil? Sowieso, en de stuur, het uitzicht vooral. Als je hierboven bent, de uitzicht, het is gewoon perfect. Intussen het Wagenborg nog heel die problemen, maar de Fargul, met name maar de boot naar het Amelon. De ontwikkelingen op de Waddenzee maken dat dat ook niet minder wordt. En we maken ons daar zeer veel zorgen over. We zijn in gesprek met partijen om daar aandacht voor te vragen. Er is aandacht voor, maar naar de toekomst toe zijn de zorgen niet minder.